Ja, u ziet hier de 26-jarige Denzel Silos. Beter bekend als rapper Biggie Dagu. Hij had op Instagram meer dan 120.000 volgers. Denzel werd de afgelopen zondagochtend, de 25e februari... iets voor 6:30 neergeschoten bij een partycentrum aan de Rolneweg in Amsterdam-West. Dat was na afloop van het feest One Night in Amsterdam. Hij overleed later in het ziekenhuis. Een team grootschalige opsporing is bezig met het sporenonderzoek, het uitkijken van camerabeelden en heeft vanavond een oproep voor u thuis. Was je in de nacht van zaterdag op zondag in of bij het partycentrum en zag je iets van een ruzie? Of buiten van de dader of daders? Viel je daar aan de Rolneweg iets op toen je wegging? Of heb je beelden van die bewuste avond? Neem alsjeblieft contact op. Dat mag dus ook anoniem bij M. Dat is niet van de politie. Of vertel vertrouwelijk iets bij het team Nationale Inlichtingen. De nummers staan ook op onze site. En beelden uploaden kan zonder iemand te spreken met een tipformulier op onze site. Doe dat alsjeblieft. Niet alleen voor Biggie Dagu, maar tippen is ook om een andere reden belangrijk. Toch, meneer Wijsa? Ja, we houden op dit moment meerdere scenario's open, maar we sluiten zeker niet uit dat de schietpartij te maken heeft met conflicten binnen verschillende rivaliserende rapgroepen of het criminele milieu. Er waren die nacht heel veel mensen bij het partycentrum en hun informatie kan cruciaal zijn om snel de dader of daders te vinden. En als we die aanhouden, dan kunnen we hopelijk ook voorkomen dat er wellicht meer slachtoffers over en weer vallen bij zo'n mogelijke ruzie. Nou, hele duidelijke boodschap. Succes met het onderzoek, meneer Wijsa. En help dus, alsjeblieft thuis, met wat u zag, met beelden van het feest en ook informatie over waar Denzel of Biggie Dagu blijkbaar vijanden bij heeft gemaakt.